Deze nieuwsuitzending die gaat over vrouwen en dat is het eerste essay uit de bundel die onder de titel is uitgebracht Er is geen vrouw die deugt. En dit gaat over vrouwen, daar is ook de titel op gebaseerd. Ik ben in het eerste deel geëindigd bij de volgende paragraaf. En het laatste stukje, dat is dan, gaat als volgt. Aan mijnheid maken vrouwen zich heel wat vaker schuldig dan mannen. Het is eigenlijk nog de vraag of de eed hun wel moet worden toegestaan. Steeds gebeurt het wel weer ergens dat dames die niets tekortkomen in een winkel heimelijk iets in hun tas stoppen en ontvreemden. Arthur Schopenhauer, dus we praten hier over. Praat hierover. Ja, 1850. Mooi tijdje terug. Nou, dan gaan we nu de nieuwe tekst doen. Hè, voor de gezelligheid natuurlijk. Want we hebben het over vrouwen. En met vrouwen is het altijd heel gezellig. Komt-ie. Om voor de voortplanting van het menselijk geslacht te zorgen, zijn van nature de jonge, sterke en mooie mannen bestemd, zodat het niet degenereert. Dit is de vaste wil van de natuur die zich manifesteert in de hartstochtelijkheid van de vrouw. Deze wet overtreft alle andere in ouderdom en kracht. Dus wee degene die de wet in de weg treedt met zijn rechten en belangen, want die zullen bij de eerste gelegenheid met voeten getreden worden, wat hij ook zegt of doet. Dat kan je nou eventjes gaan bespreken, hè? Eigenlijk even stilstaan als je dan toch Schopenhauer voorleest. Om voor de voortplanting van het menselijk geslacht te zorgen, zijn van nature de jonge, sterke en mooie mannen bestemd. Zodat het niet degenereert. Dus het menselijk geslacht niet degenereert. Dit is de vaste wil van de natuur die zich manifesteert in de hartstochtelijkheid van de vrouw. Deze wet overtreft alle andere in ouderdom en kracht. Dus deze wet is ouder dan andere wetten en krachtiger dan andere wetten. Dus wee degene die de wet in de weg treedt met zijn rechten en belangen, want die zullen bij de eerste gelegenheid met voeten getreden worden, wat hij ook zegt of doet. Want, dan ga ik weer door, want de geheime, onuitgesproken, zelfs onbewuste, maar wel aangeboren moraal van de vrouwen is, dubbele punt. Wij hebben het recht om de mannen te bedriegen die een beetje zorgen voor ons als individu en daarom denken dat ze een recht op de soort hebben gekregen. De kwaliteit en dus het welzijn van de soort is via de volgende generatie die uit
ons geboren wordt, in onze handen gelegd en aan onze zorgen toevertrouwd. Wij zullen daar nauwgezet over waken. Coole opmerking van Arthur Schopenhauer. Dat vrouwen hebben het recht op de soort gekregen. Ja, dat moet je even op je in laten zien. Niet dat alle vrouwen zo zijn hoor. Maar de meeste wel. De moeder van mijn kind, die zei, mijn kind was 3. Dus 7 jaar voor de scheiding. En die zei die moeder tegen mij van, jij doet wat ik zeg. Anders zorg ik ervoor dat jij je kind nooit meer ziet. Leuk hè, vrouw. Wij zullen daar nauwgezet over waken. Dus die vrouwen gaan nauwgezet waken over de volgende generatie. Gaat Schopenhauer weer. Maar vrouwen zijn zich van deze hoogste wet volstrekt niet in abstracto bewust, alleen in concreto, en kunnen er niets anders uiting aan geven dan in hun manier van doen als zij daar de kans voor krijgen. En daarbij worden zij minder door hun geweten gekweld dan wij vermoeden. Ze zijn er zich in het diepst van hun hart van bewust dat ze door hun plicht jegens het individu te verzaken, des te beter hun plicht vervullen. Jegens de soort die oneindig grotere rechten heeft. Wauw, dit is een beschuldiging. En daarbij worden zij minder door hun geweten gekweld dan wij mannen, vermoeden. Ze zijn er zich in het diepst van hun hart van bewust dat ze door hun plicht jegens het individu te verzaken, des te beter hun plicht vervullen jegens de soort die oneindig grotere rechten heeft. Zo'n diepe jongen. Gaan we weer door. Deze stand van zaken wordt nader uiteengezet in het 44ste hoofdstuk van het tweede deel van mijn hoofdwerk. Dat is de wereld als wil en voorstelling. Gaan we door. Aangezien vrouwen er in de grond van de zaak alleen zijn voor de voortplanting van het geslacht en daarin hun hele bestemming gelegen is, zijn zij altijd meer betrokken bij de soort dan bij het individu. En nemen zij in hun hart de zaken van de soort serieuzer dan die van het individu. Dat geeft hun hele doen en laten een zekere lichtzinnigheid en een gerichtheid die fundamenteel verschilt dan die van de man. Daarom is er ook zo vaak ruzie tussen man en vrouw en is dat zelfs bijna normaal. Dan moet ik gelijk denken aan Genesis 3. Vers 15. Ik moet even bijpakken.
Nou, ze toch lekker shoppen al gaan lezen. King James. Nou. Oh, ga nou maar. Ik heb een tijdje terug heb ik mijn cookies gewist. Ik wist ook niet dat ik het deed eigenlijk, maar ik heb meer gelist dan met die jongens. Ben je nog vijf? Ik moet toch een keer een Bijbel geloven dat ik echt alles uit mijn hoofd raak. Ja, precies, Genesis 3, vers 15. And I will put enmity between thee and the woman. And between thee, thy seed, and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. En his refereert naar Satan. Nou, even terzijde dan. Terug naar Schopenhauer. Tussen mannen is er van nature alleen onverschilligheid. Maar tussen vrouwen is er van nature meteen al vijandigheid. De reden daarvan is dat het odium figulium fuguliinum. Moet ik het even opzoeken? Ja, Schopenhauer is een Latino. Hij kan zo translate. Hey, als je Schopenhauer wil begrijpen, als je filosofie wil begrijpen, dat kost tijd. Dat doet je met voor. Odium, dat lijkt mij iets met een geur of zo. Odium. Oh, dat is disgust, repugnance, blaam, blaam en dan figuur, podium is plaat. Nou, die hadden we net. Ik gooi hem verkeerd. Ik gooi. Au. Die tagline was. Net. Aarden zat er nu. Oh ja, let hem, ja. Blaam aarden. Snap ik niet. Dat bij mannen alleen binnen het betreffende gilde voorkomt. Bij vrouwen het hele geslacht bestrijkt. Omdat zij allemaal maar één vak hebben. Als ze elkaar op straat tegenkomen, kijken ze elkaar aan als welven en gibbelijnen. Bij een eerste kennismaking staan twee vrouwen met duidelijk meer gedwongenheid en huichelarij tegenover elkaar dan twee mannen. Als twee vrouwen elkaar een compliment maken, klinkt het ook veel belachelijker dan als twee mannen dat doen. Terwijl een man, zelfs tegen iemand die ver beneden hem staat, meestal toch spreekt met een zekere consideratie en humaniteit, is het onverdraaglijk om aan te zien hoe hautain en minachtend een voorname vrouw zich gedraagt tegenover een lager geplaatste vrouw, die niet bij haar in dienst is.
Misschien komt dat omdat bij vrouwen ieder verschil in rang er veel meer op aankomt dan bij ons en veel sneller kan worden veranderd of opgeheven. Want bij ons tellen er 100 verschillende factoren mee, maar bij hen is er maar 1 beslissend. Dubbele punt. Welke man zij hebben behaagd. Misschien komt het ook omdat zij veel dichter bij elkaar staan dan mannen door de eenzijdigheid van hun beroep. En om die reden de standsverschillen proberen te benadrukken. Moet ik er iets over zeggen? Klopt hoor. Terwijl een man die zelfs tegen iemand die ver beneden hem staat, meestal toch spreekt met een zekere consideratie en humaniteit. Is het onverdraaglijk om aan te zien hoe hautain en minachtend een voorname vrouw zich gedraagt tegenover een lager geplaatste vrouw. Dat is over vrouwen, er is geen vrouw die deugt. De titel van de... Ja. Ik zeg niet dat vrouwen niet deugen. Ik ken veel te veel mannen die... Maar dit gaat dan over vrouwen. Gaat al shoppen nou maar door. Alleen als het door de geslachtsdrift is vertroebeld, kan het mannelijke intellect het onvolgroeide geslacht met zijn smalle schouders, brede heupen en korte beentjes het schone geslacht noemen. Want heel de schoonheid ervan hangt samen met die drift. Het zou beter zijn om het vrouwelijke geslacht het onesthetische te noemen. Voor muziek, voor poëzie en voor beeldende kunsten zijn zij geen van allen werkelijk gevoelig of ontvankelijk. Als ze doen alsof ze dat wel zijn, is dat alleen naaperij. Uit behaagzucht. Ze zijn niet in staat een zuiver objectieve interesse voor iets te hebben en de reden daarvan is, denk ik, de volgende. De man streeft naar een directe beheersing van de dingen door ze te begrijpen of te onderwerpen, maar de vrouw is altijd en overal uitsluitend aangewezen op een indirecte beheersing, namelijk via de man. En hij is de enige die zij direct moet beheersen. Daarom ligt het in de aard van de vrouw om alle dingen alleen maar te beschouwen als middel om een man te veroveren en hun interesse in iets anders is altijd maar geveinsd, is enkel een omweg. Dat wil zeggen, loopt uit op coquetterie en naaperij. Rousseau heeft al gezegd: les femmes, en général, n'aiment aucun art, ne se connaissant à aucun et non aucun génie. Moet ik dat helemaal gaan overtypen? Fucking Frans. De vrouwen in het algemeen houden niet. Was ook. Oh. French detective. Oh, geen. Houden namen aucun art. Houden niet van kunst.
kennis, geen. En genie, geen. Iedereen die zich niet door de schijn laat bedriegen, zal dat wel gemerkt hebben. Men hoeft er slechts op te letten waar ze belangstelling voor hebben bij een concert, een opera of een toneelstuk. En bijvoorbeeld de kinderlijke onbevangenheid gade te slaan waarmee ze tijdens de mooiste passages van de grootste meesterwerken doorgaan met hun geklets. Als het waar is dat de Grieken de vrouwen niet toelieten bij toneelvoorstellingen, dan hadden ze gelijk. In hun theaters kon men dan tenminste iets verstaan. Ja, daar heeft hij toch een punt hoor. Ik was met de moeder van mijn kind naar een voorstelling in de stad Schouwburg hier in Arnhem van Spinvis. Die artiest uit Utrecht en omstreken. En we zaten lekker, wel een mooie plaatsen, zo'n derde rij of zo. En ik zat zo te kijken naar het podium, er stonden al die instrumenten stonden klaar. En mijn vrouw, in die dagen, werd er getrouwd. Die draaide zich achterstevoren en die ging kijken wie er nog meer zaten. Ik niet. Ik keek alleen maar naar het toneel. En ik zat te kijken, oh, dat is wel een tof drumstel. Ja, die is wel cool. Ja, die jongens hadden al gesoundcheckt, die hadden alles al gedaan. Er staan van die zachte lampjes staan erop. Dan zit je gewoon te wachten tot meneer Spinvis komt. En zij zo achterover kijken, echt achter tevoren draaien. Oh, wie zit er allemaal? En toen zei ik tegen haar, dat is een liedje van Spinvis, van die eerste grote van hem. Iedereen kijkt naar voetbal. Is het ook weer? Iedereen kijkt naar voetbal. Iedereen kijkt naar voetbal. Is het ook weer? En een fan shirt aan je kop. Dat was het. Iedereen kijkt naar voetbal en een fan shirt aan je kop. En ik zong toen hard genoeg voor haar om te horen. Iedereen kijkt naar Spinvis en mijn vrouw kijkt achterom. Vond ze niet zo'n leuke opmerking. In onze tijd zou het... Het is Schopenhauer. In onze tijd zou het passend zijn aan het Tasiat Molière in Ecclesia. Een Tasiat Molière in theatro toe te voegen. Is dat nou weer? Dat is wel Latijn, hè? Restasiat Mulier. Ja, Schopenhauer lezen, dat is niet het allermakkelijkste ter wereld. Latijn. Kan hij ook nog Grieks? Nee, daar word je helemaal blij. Respijt. Dat is de Tassiaat. Oké. En dan Mulier. Oh, wacht even. Oh, ik snap het al. Er geen vrouwen in de kerk. En dan moet je aan toevoegen, geen vrouwen in het theater. Ja. Ah.
Of ervoor in de plaats te stellen dat bijvoorbeeld met grote letters op het doek te zetten. Van vrouwen is ook niets anders te verwachten wanneer men bedenkt dat de knapste koppen van de hele sekse nooit ook maar één werkelijk grote, echte, originele prestatie in de schone kunsten hebben geleverd en trouwens nooit één werk van blijvende betekenis op de wereld hebben gezet. Dat is het meest opvallend in de schilderkunst, omdat zij de techniek daarvan even goed aankunnen als wij en ze schilderen ook vlijtig, maar ze kunnen toch geen enkel behoorlijk schilderij laten zien, omdat ze nu eenmaal iedere objectiviteit van de geest missen, die juist voor de schilderkunst een vereiste is. Ze blijven altijd steken in het subjectieve. Middelmatige vrouwen zijn niet eens echt ontvankelijk voor de dingen, want natura non facit saltus. Dan moeten we weer even opzoeken hoor. Natura, dat zal de natuur zijn, en wat is een facit? Non is nee. Facit. Wat is facit? Merken. Okay. Van nature niet merken en dan salters. Ja, dan spreek je in Engels. Bos. Oh, van nature kennen ze het bos niet. Ook Huarte ontzegt de vrouw iedere hogere begaafdheid in al zijn 300 jaar beroemde boek Examen de Ingenios para las Ciencias. Reeds in de voorrede zegt hij op bladzijde 6: La compostura naturale que la mujer tiene en el celebro no es capaz. Nee, dat kan ik niet aan. En vervolgens in hoofdstuk 15 op bladzijde 382: Quandando la mujer en su disposición natural todo genero des letras y sabiduría. Es repugnante a su ignominio. En op bladzijde 397 tot en 98, les hembras por razón de la frialidad y humanidad de su sexo no pueden alcanzar ingenio profundo, solo vemos que hablan con iguala aprendia de habilidad y materias livinias y faciles. Enzovoort. Ik ga dit niet intypen in Google Translate. Mij te veel werk. Lekker door met Arthur Schopenhauer. Incidentele en gedeeltelijke uitzonderingen veranderen daar niets aan. Vrouwen zijn en blijven over het geheel genomen de meest volmaakte en ongeneeslijke filisters. In de volkomen absurde situatie dat zij de rang en de titel van de man delen, prikkelen zij voortdurend zijn lage eerzucht. Om die reden is het feit dat zij de baas zijn en de toon aangeven. De ondergang van de moderne maatschappij. We spreken hier over 1850. Nog een keer. In de volkomen absurde situatie dat zij de rang en de titel van de man delen, prikkelen zij voortdurend zijn lage eerzucht.
Dat is helemaal, helemaal waar. Ik heb het meegemaakt. Ik heb met vrouwen omgegaan. Ik zeg, ik heb nog seks meegehad ook. Nutteloos gedoe. Even kijken wat een filister is. Ah, kom. Oké, gaan we door. Ik wil er echt door 20 pagina's hebben. Het is in totaal. Oh. Nee, het valt niet. Oh, nee, dat kan wel. Ik dacht dat 3 te doen. Maar dat mag. Ik pak het nog eventjes op. Incidentele en gedeeltelijke uitzonderingen veranderen daar niets aan. Vrouwen zijn en blijven over het geheel genomen de meest volmaakte en ongeneeslijke filisters. Dan ga ik toch even filisters opzoeken. Dat duurt. Palestijn. Ongeneeslijke Palestijnen. Ja, dat kan ik niet van. Dat is een scheldwoord. En ook. Ik ga weer door. In de volkomen absurde situatie dat zij de rang en de titel van de man delen, prikkelen zij voortdurend zijn lage eerste. Om die reden is het feit dat zij de baas zijn en de toon aangeven, de ondergang van de moderne maatschappij. Wat betreft hun rang moet men zich laten leiden door de uitspraak van Napoleon de I. Les femmes n'ont pas de rang. Over het andere zegt Chamfort zeer terecht. Elles sont faites pour commercier avec nos faiblesses, avec notre folie, mais non avec notre raison. Maar niet met onze reden. Il existe entre elles et les hommes des sympathies d'épidermes et très peu de sympathie d'esprit. Daarmee het de karakteren. Zij zijn sexus sequia. De tweede secundo. Het tweede geslacht. Schopenhauer verder. De in alle opzichten mindere tweede seksen. Men moet hun zwakheid wel ontzien, maar er eerbied voor hebben is buitengewoon belachelijk. En maakt ons verachtelijk in hun ogen. Toen de natuur het menselijk geslacht in twee helften splitste, is de snee niet precies door het midden gegaan. Dan moet ik weer denken aan Genesis. Want eerst had je Adam
En toen krijg je Adam en Eva. En Schopenhauer zegt hier het zo. Schopenhauer door. Bij elke polariteit is het verschil tussen de positieve en de negatieve pool niet alleen kwalitatief, maar ook kwantitatief. Zo hebben de volken van de oudheid en van het oosten de vrouwen beschouwd. En zij hebben veel beter begrepen welke plaats hun toekwam dan wij met onze oud-Franse galanterie en smakeloze vrouwenverering, dat toppunt van de christelijk-germaanse domheid dat er alleen toe gediend heeft hen zo arrogant en onhemmelijk te maken dat men soms moet denken aan de heilige apen van Benares die in het volle bewustzijn van hun heiligheid en ontastbaarheid denken dat zij alles kunnen doen. Zo mooi, ik ga deze even afsluiten. En dan ga ik ze daar nog even door. Want ik ben bijna klaar. Over vrouwen. Ja, ik heb er 5 gedaan. Nog 5 erbij. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, daar red ik wel. Hey, bedenk er even over na. Schopenhauer heeft een groot respect voor de Oosterse mens. En weinig respect voor de Westerse. Wat je dat? Oud-Franse galanterie en smakeloze vrouwenverering. Toppunt van christelijk-germaanse domheid. Dat er alleen toe gediend heeft hen zo arrogant en onhebbelijk te maken dat men soms moet denken aan de heilige apen van Benares. Ik weet niet wie dat zijn trouwens, de heilige apen van Benares. Zal wel ergens op staan. Mooi essay. De rest is ook erg mooi. Hij wordt dan weggezet als een aardspessimist. Maar zat hij ook... Oh, wacht even. Oh, dat ben ik helemaal vergeten. Oh, een odium figulinum. Dat is de haat van de ene pottenbakker jegens de andere. Beroepsnijd. En dan die van Rousseau. Dat luidt: vrouwen houden in het algemeen van geen enkele kunst. Zijn er ook niet in thuis. En hebben geen enkel talent. Rousseau. Oh ja, een Tassiat Mulier in Ecclesia, die had ik goed. De vrouw moet zwijgen in de kerk. Dat is 1 Corinthians, hoofdstuk 14, vers 34. En dan krijg je Tassiat Mulier in Theatro, de vrouw moet zwijgen in het theater. Ja, die had ik goed. Les femmes n'ont pas de rang. Vrouwen hebben geen rang. Dat is Napoleon de Eerste. Oh, en van die Huartes of zo? De Spaanse. De vrouwtjes kunnen door het slappe
en vochtige van hun seksen, geen geestelijke diepte verwerven. Wij zien alleen dat ze met een zekere schijn van handigheid over lichtzinnige en gemakkelijke dingen praten. Is dat die andere, Ellison, karakter? In het Nederlands. Zij zijn gemaakt om te gaan met onze zwakheden, met onze dwaasheid, maar niet met ons verstand. Tussen hen en de mannen bestaat er een sympathie van de opperhuid, maar heel weinig sympathie van geest, ziel of karakter. Ja, ik ga hem lekker even het klik-klik doen. Ik weet precies waar ik gebleven ben. En ik ga er nog eentje maken. Eventjes wat eten halen. Maar ik heb geen vrouw. Ik moet er zelf voor zorgen. Oh, dat kan ik wel. Even een eitje pakken. Hartstikke bedankt voor het luisteren. Ik hoop dat jullie dit leuk hebben gevonden. Dit was toch wel iets heel bijzonders. Het is een werk van meer dan 160 jaar oud, ongeveer. Anderhalve eeuw geleden. Dan ben je gelijk weer helemaal bij. Als je je geschiedenis kent. Ja. Daarmee heb ik jullie een dienst bewezen, dacht ik. Ja. En dan zeg ik heel officieel op zijn hamburgers. Zag ik, tjus. En dag lieverds. Pas op voor die vrouwen.